Een fleurig onsjochie Makkingeer. Voor het eerst in 3 maanden is er weer een merk in het dorp. Al jarenlang is er allemaal een merk, maar door corona lag dat stil. Nou ja, 3 maanden mocht ik helemaal niks in. En het weer wel, als je wat ouder wordt, dan word je graag hier en daarin. Ik zit met 2 koren te jongen. En dat koornet, Klavia's koornet, in bejaardentehuis net. Nou, in 3 maanden net nog een merk. Ja, dan wordt het wel stil om je heen. Maar de nieuwe merk binnen er vanzelfs wel maatregels namen. Goedemorgen. We hebben verplichte looproutes. Ja. Zo via dit plein en via dat schoolplein. En dan zo naar het grote parkeerterrein. En via die weg weer terug. Dat je elkaar zo weinig mogelijk tegenkomt. Hier zitten een heel soort mensen die komen elkaar altijd weer zien. Die komen hier elke keer. En die hebben elkaar heel lang mist. En dat is een beetje een reunieachtige gedachte. Dus dat 6 morgen, ik vanmorgen om 11:00 toen je kwam, stien hier al een stuk of 20 in de rij. En ja, die wonen elkaar al even een dag zetten. Dus het is altijd wel een beetje dezelfde club. 150 kreemkes binnen opsteld en er worden zo'n 2500 mensen verwachten. Voor de bezoekers is het allegear echt spannend. Kijk, je let natuurlijk wel op als er iemand flink staat hoesten, nou, dan loop ik er wel omheen. Omdat het gewoon hier zo weinig is, heb ik er wel vertrouwen in dat ik het niet zo gauw zal oplopen. Dan zal ik nog even kijken of ik het testje. Ja? Nou, super. Hoe hoog wordt de omzet vandaag? Een paar miljoen? Of wat moet ik aan denken? Nou, dat zou heel mooi zijn, maar goed. €50 ongeveer, dat zou heel mooi wezen. Nou, je doet gewoon voor de aardigheid. Ik hoef er niet wat aan te verdienen hoor.